Welkom bij Iedereen kan haken. We gaan vandaag vlosjes aan de Julia omslagdoek maken. Eerst wil ik jullie hartelijk bedanken voor het kijken naar Iedereen kan haken op YouTube. Duimpjes omhoog. Abonneren, dat is natuurlijk altijd heel leuk. Zet die notificatiebel aan, dus zodra ik een nieuw filmpje maak, dan heb je meteen de nieuwste upload. Ik vind het echt leuk als jullie ook een reactie hieronder de video zetten. Met een vraag of een opmerking. En ik probeer deze zo snel mogelijk te beantwoorden. We gaan vandaag vlosjes maken. En we gaan zo, nu meteen beginnen. Tot zo! Voor het maken van de vlosjes van je omslagdoek heb je nodig je bolwol van de Julia, van de Zeeman. Een schaar. Ik heb best wel een grote schaar nu, omdat ik die vlosjes straks natuurlijk allemaal op één maat wil knippen. Een centimeter, maar ik heb ook een liniaal. En een liniaal vind ik ook wel makkelijk om even goed te proberen die vlosjes recht te knippen. Ik heb ook een hardboek en toevallig is dit een gezondheidsboek of een slankboek, maar het maakt niet uit. Als je maar een beetje harde kaft, want hier omheen ga je dus je wol wikkelen, zodat je dadelijk iedere keer die strengen kan pakken. En dan gaan we zo beginnen. Tot zo! Je begint met natuurlijk strengen te maken met je wol van de Julia, dus hetzelfde als je omslagdoek. Er zijn nog meerdere delen van deze omslagdoek, die kan je bekijken. Je kan ook het patroon bestellen, wat jij wil. We beginnen dus met de wol en het boek met de harde kaft. En ik pak dus de wol gewoon met één streng. En die leg ik op het boek. En ik heb de lange kant gebruikt. En ik ga hier dus, ik houd mijn duim aan de onderkant. En ik ga dus om het boek heen wikkelen. En ik tel niet echt hoeveel hoor. Want je hebt dadelijk per vlosje heb je drie draden nodig. Dus dit is even om het uit te leggen. Je pakt je schaar. En je gaat aan de onderkant. Hier knip je ze door. En dan ga je je strengen bekijken. Kijk, en je hebt gewoon per vlosje heb je 1, 2, 3 draden nodig. En die hou je dadelijk dubbel. Dus om je vlosjes te maken heb je 3 draden nodig. En die wikkel je om het boek heen aan de lange kant van het boek. En dan maak je net zoveel draden als dat jij die waaiertjes hebt. En die waaiertjes, die moet je tellen, zodat je weet, dit worden mijn vlosjes. Dus, ik zal zo zeggen hoe ik die vlosjes aan de omslagdoek heb gemaakt. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! Als je dus de 3 draden bij elkaar pakt, dan pak je die dubbel. Dus je legt de uiteinden op elkaar, je houdt ze vast en je maakt een soort lusje van het uiteinde. Dus dit wordt een lusje, dan leg je je duim en je wijsvinger even op. Dan leg je je omslagdoek met de goede kant naar boven en je gaat in die waaier, in die stokjes die je gemaakt hebt in deel 4, die ga je van de onderkant, ga je je haaknaald in het middelste stokje steken. Dus het 1, 2, derde stokje, daar steek je je haaknaald in. Je gaat door die lus, door die vlos en je haalt hem door. Dan haal je je haaknaald eruit. Ja, en ik pak gewoon eigenlijk met mijn vinger die vlosjes op en ik trek ze erdoor. Kijk, en dan ligt die mooie lus, of die knoop zeg maar, die ligt dan mooier op aan de bovenkant. Zo krijg je die mooie vlosjes.
Ja, maar dadelijk gaan we ze nog knopen. Ik zal nog eentje voordoen. Dus je pakt je 3 strengen. 1, 2, 3 strenge wol. Dan leg je die uiteinden op elkaar. Dan heb je er dus 6. Zie je? Dan pak je je haaknaald en je gaat op die 1, 2, 3, 4, 5 stokjes in de middelste, maar dan ga je aan de onderkant, steek je in de 1, 2, in de derde, daar steek je in met je haaknaald en dan pak je die lus op en dan trek je hem door de steek. Dan kan je met diezelfde haaknaald nog gewoon inderdaad omslaan en je vlosje door de lus heen trekken. Dat kan ook. Kijk, zie je? En dan heb je heel mooi die knoop bovenop als vlosje. En dan gaan we ze dadelijk nog knopen zoals ik het hier heb gedaan. Dit zijn de knopen. Kijk hoe leuk. En zo gaat het dadelijk worden. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! Dan gaan we nu aan de knopen beginnen. Dus we hebben alle vlosjes eraan gemaakt aan de rand van de Julia omslagdoek. En nu gaan we de vlosjes maken. En ik zet even de camera iets meer naar beneden. Zie je dat we nu dus de vlosjes gaan we nu mooi weer aan elkaar maken. En we pakken per vlosje pakken we weer 3 draden op. 3. En hier zitten er nog 6 aan. Dus we pakken de helft. 3. En ik heb het zo bedacht dat we dus die 3 gaan we van deze knoop en van die knoop gaan we aan elkaar maken met een knoop. En ik pak ze dus zo even goed vast dat ze dubbel liggen. En dan ga ik een soort lus maken. En dan pak ik weer mijn duim en mijn wijsvinger ertussen. En dan maak ik er een knoop in. En je pakt hem door en je kan je haaknaald gebruiken, zal ik dadelijk ook nog even doen, maar je trekt zo alle draden door de knoop en dan zorg je dat je gewoon lekker losjes die knoop aantrekt. Zie je dat je dan echt gewoon een opliggende knoop krijgt en je moet het ook iedere keer op dezelfde manier doen. Dus je pakt 3 strengen van je ene vlos, ga je naar rechts en van die andere vlos pak je ook 3 strenge wol en dan ga je naar links. Zo, dan heb je die 3 strengen, dan hou je weer bij elkaar. Ik trek weer even mijn duim en mijn wijsvinger, dan maak ik met mijn rechtse hand een soort lus, dus dan pak ik het weer over de wol met mijn duim en mijn wijsvinger en ik ga hier de wol doorheen oppakken en ik pak even mijn haaknaald erbij, of dat misschien makkelijker is voor mij, dat kan ook. Haaknaald erdoor en je trekt weer aan je knoop en je moet ook zorgen dat die knoop een beetje overal gelijk liggen, maar doordat je net met je vingers ertussen zit heb je natuurlijk die ruimte gemaakt. En zo ga je iedere keer verder. Je pakt dus van 3 strengen van elke knoop die je gemaakt hebt van de links en rechts. Je pakt ze zo samen, je maakt een lus, je pakt weer, pakt hem weer over zodat die vlos weer in je rechtse hand zit en je draait je werk en dan pak je je vlos of je garen weer en je trekt hem door de lus en zo krijg je die leuke speelse vlosjesrand. Het is heel simpel, maar je moet het even door hebben, want ik heb best wel veel uitgezocht om deze leuke vlosjesrand te krijgen. Als je alle vlosjes aan je omslagdoek hebt geknoopt en ja, je hebt er een beetje vaardigheid in, dan is het zo gebeurd.
We gaan nu de flosjes op maat knippen en je gaat eigenlijk kijken naar of je ergens het kortste draadje en dat is de afmeting die je aanhoudt. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! Als je de flosjes afknipt, dan moet je even goed kijken of ze alle rommeltjes leg je weg. Dus eigenlijk maak je ze echt even helemaal netjes, leg je ze neer, goed glad neerleggen. En dan ga je het kortste flosje, dat pak je. Dus je ziet hier natuurlijk verschil in de draden. En hier zie ik al een korte liggen. En dan als je het goed recht hebt gelegd, dan pak je eigenlijk je centimeter. En dan pak je die kortste, die is 10 centimeter. En die hou je aan als afmeting. Dus je legt ze goed strak neer. En dan die 10 centimeter, die hou je, of die kortste, die hou je aan. En dan begin je met je flinke schaar, ga je langs je centimeter heen. Kijk, en dan heb je je flosjes afgeknipt en ik zie je zo weer terug. Tot zo! Ik zou zeggen, dankjewel voor het kijken. Tot de volgende video. Abonneren op mijn foto klikken hieronder en de duimpjes omhoog. Tot ziens! Bedankt voor het kijken!